Welkom in ons scheepsmotorenwebinar. Welkom aan alle kijkers thuis, op het werk en aan boord. Welkom ook aan mijn vier gasten, vier directeuren, allemaal druk met vergroening in de binnenvaart. Wij hebben hier aan tafel Dominique Schreier van de brancheorganisatie Koninklijke BLN Schuttevaar. Hij zit al aan tafel en hij maakt straks plaats voor Peter Snijders van Coudaut Marine Groep. En aan het woord komen ook twee kuchende gasten op afstand. Dat zijn Galit Taghi van het Expertise- en Innovatiecentrum Binnenvaart, ECB. En Michel Voorwinde van de FIF, de organisatie van importeurs en fabrikanten van scheepsmotoren. En ook andere motoren trouwens. Mijn naam is Dirk van der Meulen, ik ben hoofdredacteur van Schuttevaar. Het event waar we met collega's van Schuttevaar en Promedia, met onze adviescommissie en met alle betrokken sprekers, sponsoren en deelnemers zo intensief naartoe hebben gewerkt, kon plotseling niet doorgaan. Zonder het coronavirus hadden we vandaag in een uitverkochte duurzaamheidsfabriek in Dordrecht gezeten voor het scheepsmotoren-event 2020. Dat hebben we uit moeten stellen tot woensdag 10 juni, als het dan mag en kan. Voor dit moment wil ik u als kijkers uitnodigen om vooral veel vragen te stellen. Dat kan via uw scherm in tekst. Wij hebben experts in huis en vragen die we niet meteen kunnen beantwoorden, nemen we mee naar het event. Dan welkom Dominique aan tafel. Goedemiddag, hallo. Goedemiddag. Wij gaan eerst eens eventjes kijken wat er nou feitelijk aan de hand is. Want dat virus dat heeft ons ook in de binnenvaart heel erg in zijn greep. En jij zit hier als voorzitter van de brancheorganisatie. Kun je enigszins aangeven hoe je tot nu toe de impact van dat virus ervaart? Ja, de grote impact aan boord bij de bedrijven, de vervoerstromen, de opdrachten, de lading. In twee blokken valt het een beetje uiteen. De medewerkers van BLN Schuttevaar vanuit huis, maar ook vanuit andere brancheorganisaties, natuurlijk heel veel vragen van leden over de bedrijfsvoering, over bemanningsregelingen, over keuringen die eraan zaten te komen. Kunnen we nog wel doorvaren in Europa? Daar wordt met man en macht aan gewerkt om eigenlijk de continuïteit van het vervoer over water te kunnen garanderen. Zodat het transport niet stilvalt. En daarin heeft het water grote voordelen boven andere modaliteiten. Dus daar worden ook goede afspraken over gemaakt hoe daarin continuïteit te bieden. En als daar in Polen of in Duitsland of in België berichten oppoppen van dat er mogelijk grenzen dichtgaan, elke keer weer de lijn met maar vervoer over water. Dat moet doorgaan, want dat zijn onze levensaderen van het transport van goederen. Dus daarin zien we dus veel vragen, veel aandacht. En via de verschillende websites is ook goed te volgen hoe om te gaan met praktische vragen waar ondernemers tegenaan lopen. Dat is één lijn. Dus in de bedrijfsvoering zie je mensen gewoon heel veel dynamiek wat vragen oproept. Ja, twee is natuurlijk de economische impact. Opdrachten die wegvallen. En daarvan hebben we samen met CBRB hebben we vorige week een eerste oefening gedaan van wat wordt de impact. Nou, dat is per deelsector valt het wel uit elkaar. In de passagiersvaart, cruisevaart, ja, ligt alles stil. En het zal ook wel een aantal maanden duren. Dus daar praat je echt over een grote impact. 100% stilstand. Bij de containers natuurlijk terugval. De productie vanuit Azië die een dip krijgt. Dus daar heb je mee te maken. De droge lading zat natuurlijk al in een terugval. Dus daar zie je ook een neerwaartse beweging. En in de tankvaart is er minder handel. Maar is er ook minder afname van een aantal producten. Dus onze inschatting is 40 tot 50% minder omzet per maand. Dat lijkt ons realistisch. We hebben daar natuurlijk een getal aan gehangen van zo'n 120 miljoen per maand. We houden natuurlijk vinger aan de pols hoe zich dat ontwikkelt. Maar dit is een eerste inschatting. Dus een grote impact. Waar natuurlijk met de Rijksoverheid over gecommuniceerd is.
En waar ook de banken op geacteerd hebben. Met maatregelen voor het midden- en kleinbedrijf. Maar ook voor de binnenvaartondernemers. Met de mogelijkheid om rente en aflossing voor een aantal maanden dat uit te stellen. En verder natuurlijk de banken die zeggen, treed in contact met de accountmanager om de financiële situatie van het bedrijf te bespreken. Omdat het echt uitzonderlijk is. En deze uitzonderlijke situatie mag niet leiden tot grote problemen en faillissementen. Dat werkt ook en je hebt je ook de indruk van hoe dat aan boord overkomt. Kunnen mensen dat allemaal handelen? We hebben natuurlijk vanuit onze kantoororganisatie goed contact met mensen via de app, via de website, via telefoon. Dus daar, als bedrijfscontactfunctionaris, daar is veel onderling verkeer, daar word ik veel uitgewisseld. En dat hangt ook een beetje af van de type sector en de omvang van de bedrijven. Maar mensen, dat is wel binnenvaart eigen, zoeken oplossingen voor de problemen waar ze tegenaan lopen. Dus het improvisatievermogen in de binnenvaart is sowieso hoog. En dat zie je nu ook. Er is een probleem, hoe los ik het op? Ik vraag steun, ik ga iets bedenken. En vervolgens vinden de meeste mensen ook een oplossing. En onderling wordt dat ook met elkaar behoorlijk goed gedeeld en uitgewisseld. Gezondheid is dan een hoge prioriteit voor iedereen ook aan boord. Ja. Oké, dank je voor dit brede beeld over hoe het sectorgewijs overkomt. Wij willen ons in dit webinar, wat ongeveer 3 kwartier zou duren, vooral focussen op scheepsmotoren. Daar zijn grote acties voor gaande. Dat was ook de reden om een scheepsmotoren-event te organiseren. Ja. Wat vrijwel uitverkocht is en waar we ongeveer 220 mensen voor verwachten. Een uitgebreid sprekersgala klaar hebben staan. Ja, ja. Jij zou daar het spits afbijten met een verhaal over de Green Deal die gesloten is tussen binnenvaart en andere maritieme sectoren en de overheid. Kun je daar iets over zeggen? Hoe is dat opgebouwd? Hoe is dat? Wat voor taken liggen er voor de sector en voor de individuele ondernemers? Ja, ja. Eerst maar even de grote uitdagingen voor de binnenvaart, pak een beetje de komende 10, 15 jaar. Want daar maakt die Green Deal een onderdeel van uit. Meer vervoer over water is hetgene wat we allemaal willen. Overheden, sector. We gaan nu een diep dip in, onvermijdelijk. Maar de economische activiteiten zullen weer toenemen. En dan zal er ook weer meer vraag komen naar het transport van goederen. Meer over water is echt hetgene waar en overheid en sector, sectorbreed, werk van moeten maken. En om meer vervoer over water te krijgen zijn eigenlijk vier zaken relevant. A, dat is de M, de eerste M van meer. Dat is, die had je ook op een rij gezet. Ja, die kunnen we in beeld brengen. Die komen ook in beeld. Meer vervoer over water. De eerste M is van maintenance. Dat is onderhoud aan de vaarwegen en aan de sluizen, de bruggen. Al eerder berekend dat we zo'n 300-400 miljoen aan achterstallig onderhoud hebben op de Nederlandse vaarwegen. Die moet weggewerkt worden. En er is zo'n 20 miljoen per jaar meer nodig om nieuwe achterstanden te voorkomen. Daarmee kan de betrouwbaarheid van de binnenvaart ook gegarandeerd worden. Dus dat is de eerste impuls die nodig is. Twee, dat is de... even terug. De M van Model Shift. Meer over water dan over spoor. Het marktaandeel van het vervoer over water dient te groeien. Zit er nu op 1/3 en dat moet omhoog. De wegen raken vol overbelast en worden ook kapot gereden. Bruggen en viaducten. Dus daar een impuls met de verladers en met de overheid. Hoe ervoor te zorgen dat er meer van de weg naar het water en het spoor gaat de komende jaren. Drie, dat is natuurlijk menskracht. Als we gaan groeien, en dat gaan we in de toekomst, dan heb je ook voldoende geschoold personeel aan boord nodig. Alle hens aan dek. Een programma om de komende 5 jaar 2 keer zoveel instroom op de mbo'sopleiding, de beroepsopleiding binnenvaart en een halvering van de uitstroom. Goed werkgeverschap om ervoor te zorgen dat jonge mensen ook aan boord blijven. En vier, dat is de M van milieu, duurzaamheid. En daar gaat de Green Deal over. En eigenlijk is het een totaalpakket waar je moet werken. Meer onderhoud aan de vaarwegen, dan heb je meer betrouwbaarheid. Meer vervoer over water, zodat je ook meer omzet hebt. Voldoende geschoold personeel.
En dat leidt ook tot een financierbaarheid van de vergroeningsuitdaging die op ons afkomt. Ja, en dan kunnen we nu naar de Green Deal zelf. Dat is een intensief traject geweest vorig jaar. Met als hoofdambitie. En die vind je ook terug in Europa en in andere landen. 2050 is daarin het magische jaartal. Mm-hmm. Over 30 jaar de binnenvaart, de aandrijving klimaatneutraal. En nagenoeg emissieloos varen. Dat is de hoofddoelstelling. Over 30 jaar. En met een aantal tussenstappen die hier ook in beeld staan. En het is wel goed om, voordat we naar de tussenstappen kijken, om een aantal aspecten te noemen. Wat we allereerst wilden, wij wilden niet dat de overheid zou opleggen per schip maximale emissie en CO2 eisen. En we hebben gezegd, we werken als sector, werken we toe naar deze ambitie. En waarbij twee dingen relevant zijn. Het moet technisch haalbaar zijn. Ja. Er zijn heel veel verschillende schepen, er zijn heel veel verschillende type aandrijvingen. En daar moet nog heel veel uitgezocht worden. Dus de technische haalbaarheid moet de komende jaren onderzocht worden. En daar is ook geld voor nodig. En daar is 5 miljoen voor beschikbaar gesteld. Niet genoeg, maar het is in ieder geval een start om de technische kant verder uit te zoeken. En twee, het moet ook betaalbaar zijn. Investeren in een schone motor of in een nabehandeling. Dat betekent nog niet dat je een hogere prijs kunt vragen aan de opdrachtgevers. Het wordt nog niet terugverdiend, schoonvaren. En dat moet financieel moet het wel betaalbaar zijn. Dus we hebben gezegd, er moet eerst in Nederland een fonds komen, een duurzaamheidsfonds, en daarna in Europa. En dat gaat waarschijnlijk om vele honderden miljoenen, wat nodig is om het verschil tussen wat het kost en wat het oplevert. Er zit gewoon een verschil tussen. Om dat voor de ondernemer ook betaalbaar te krijgen. Dat is ook in de Green Deal teruggekomen. En een belangrijk aspect daarbij is als een ondernemer met een bestaand schip investeert in nabehandeling, katalysator, roetfilter, retrofit. En de milieuperformance van die motor die gaat naar CCS 2 of naar stage 5 niveau. Dan moet dat gelijkwaardig zijn met de manier waarop schepen met nieuwe motoren worden gecertificeerd. Nou, dan gaat je moet meetellen. Je moet echt meetellen. Ja. Heb je een bestaande motor die netjes draait en knap je die op en komt daar de nabehandeling, een retrofit, dan is dat gelijkwaardig met een nieuwe motor die aan de hoogste emissie-eisen voldoet. Om te voorkomen dat iedereen gedwongen wordt om nu een nieuwe motor in te bouwen, omdat die er vaak nog niet is, omdat die veel duurder is. Dus het gelijkwaardigheidsprincipe, dat moet wel gehonoreerd worden. En dat is ook in deze Green Deal is dat vastgelegd. Ja. Okay. Ja, dan zijn er een aantal tussenstappen. Hè? Ja. We gaan niet in één keer naar die 2050. Dus er zijn tussenambities. In 2030 de CO2-emissie gehalveerd ten opzichte van 2015. En in ieder geval 150 binnenvaartschippen met een klimaatneutrale zero-emissie aandrijving. Dat kan hybride zijn, dat kan waterstof zijn, dat kan elektrisch zijn. Daar vinden de nodige proefprojecten nu mee plaats. En in 2035 vooral de verontreinigende stoffen, dus de NOx'en, stikstofreductie, die gerealiseerd moet zijn. En hier zit vooral die nabehandeling zit hier sterk in. En als we dat doen, dan kunnen we ook met de stikstof en de fijnstof een behoorlijk stuk schoner worden. Ja. Ja. Wat zou jij nu tegen schippers zeggen om op korte termijn ook al schoner te gaan varen? Want nieuwe motoren, dat geef je ook al aan, van dat is niet van de ene op de andere dag. Nee, nieuwe motoren, dat is nog zwaar in ontwikkeling. Daar zal vanuit Kudoot ook het nodig over gezegd worden. Voor kleinere schepen ontwikkelt zich dat. Voor grotere schepen, maar dat heeft nog zijn tijd. Nee, op kantoor zeggen we toch van als je motor goed loopt en je onderhoudt hem goed, vaar ermee door. We hebben een aantal leden die reviseren, die nieuwe plaatsen en dan gelijk met de nabehandeling daarachter. Ja. Daar is in toenemende mate zijn daar ook motoren en technieken voor beschikbaar. Er is nu een fonds beschikbaar wat in de loop van dit jaar ook moet gaan uitkeren als ondernemers willen investeren in een nieuwe motor of in een retrofit. Het is 15 miljoen, dat is nog te weinig. Dat moet opgeplust worden. Gaan we zo meteen met Galit ook over. Dus die middelen komen eraan.
Dus er is geen noodzaak om nu versneld allerlei dingen te doen. Onderhoud het schip goed, onderhoud de motor goed. Ja. Brandstof? Andere brandstofkeuze? Ja, daar is GTL wordt natuurlijk breder toegepast. Dus met biobrandstoffen, daar zien we grote mogelijkheden. Maar er zijn wat incidenten geweest die vragen tot nader onderzoek. Het stilvallen, verontreiniging, ja. Deeltjes. Daar zouden we in juni, als het de congres doorgaat, ook dieper induiken. Hoe betrouwbaar zijn de biobrandstoffen? Ja. En dat mag niet verplicht worden. Opgelegd voordat we zeker weten dat het ook echt betrouwbaar is in de operatie, in de toepassing. Dus daarin wordt nu wel het nodige ook uitgezocht en uitgeprobeerd. Ze komen eraan, maar het moet wel betrouwbaar zijn. Oké, dankjewel voor deze eerste inbreng. Jij blijft nog even zitten. Tuurlijk. Het is een beetje puzzelen hier, want we gaan nu verbinding maken, zoeken met Galit Zaki in thuis. Hè? Galit, welkom. Ja, goedemiddag, Erik. Goedemiddag. Goedemiddag. Jij bent van de techniek, zal ik maar zeggen. Met ECB, waar gewone stervelingen nog aan zitten te twijfelen op het gebied van techniek. Kun jij ze ongeveer duiden? Wat is jouw reactie op wat Dominique ook al hier heeft aangegeven? Ja, allereerst wil ik iedereen gezondheid wensen. En voor mij zijn de binnenvaartondernemers, net als de zorg en andere logistieke dienstverleners, ook helden. Een hoop heeft Dominique al aangehaald. En ik probeer even kort, want we hebben 5 minuten geloof ik per persoon, om even wat dieper in te gaan op de acties die op dit moment uitgevoerd worden binnen de Green Deal voor de binnenvaart. Als mijn sheet in beeld mag, dat praat misschien wat makkelijker en dan kunnen de mensen het ook wat makkelijker volgen. Dit zijn een paar van de vele acties die genoemd zijn en ondertekend zijn door de sector als het gaat om de Green Deal. Om te beginnen, aansluitend op wat Dominique heeft aangegeven, er zijn ondernemers die geïnvesteerd hebben. Er zijn ondernemers die gaan investeren in bepaalde vergroeningstechnologieën. En vanuit het labelsysteem is het idee om hier een stukje erkenning en herkenning voor mogelijk te maken. Het labelsysteem kijkt zowel naar de luchtemissies, dus de NOx en de PM's, maar ook naar iets waar de binnenvaart heel sterk in is, en dat is de CO2-uitstoot, de zogenaamde klimaatemissies. En binnen het labelsysteem wordt natuurlijk wel aandacht gegeven aan dat het betrouwbaar moet zijn, betaalbaar, en dat het een stukje, laat ik zeggen, brede draagvlak krijgt binnen Nederland, maar het liefst Europees, en dat het gaat harmoniseren als het gaat om kortingen bij banken, het verkrijgen van subsidies, kortingen op havengelden, beleid bij gemeentes, milieuzonering, et cetera. Dat dit eigenlijk een goede handvat is om daarmee, als het ware, de sector verder te helpen in die ambitie die we op lange termijn hebben. En ik haak aan op wat Dominique heeft aangegeven. Er wordt niks opgelegd op scheepsniveau. En zo'n labelsysteem, als alle schepen meedoen, kunnen we zien waar we staan als vloot. En we hebben een bepaalde, laat ik zeggen, reductie voor ogen. En als we met het monitoren via zo'n labelsysteem kunnen we zien van waar staan we ten opzichte van de ambitie van 2050. Verder hebben we een onderzoek dat al loopt naar een Europese fonds, naar de energietransitie van de binnenvaart, van de Europese binnenvaart. En hier gaat het inderdaad om niet honderden miljoenen, maar richting de miljarden. Om deze energietransitie mogelijk te maken. En er is een consortium waar ECB ook bij betrokken is, dat nu een analyse uitvoert. Hoe krijg je zo'n fonds gevuld? Wie kan er een bijdrage aan leveren? Wie heeft recht op hoeveel vanuit dat fonds? Hoe zit het met de staatssteun? Heel veel van dat soort vragen. En hoe kunnen we bundelen, collectief inkopen? Is dat mogelijk? Andere businessmodel dan een hypotheek nemen op een investering en dat afschrijven in een x-aantal jaren. Die tijdhorizon hebben we steeds minder. Nou, dat is de focus van deze studie. En inzoomend ook op wat Dominique hiervoor heeft gezegd. Er is
ondertekend dat er een subsidiemogelijkheid komt van 15 miljoen als investering. Wij ondersteunen het ministerie op dit moment met het maken van deze regeling. En hij zal waarschijnlijk, laat ik zeggen, tweeledig zijn. Een klein deel is om de motoren die nog niet vanuit de fabrikanten op de producenten op de markt zijn, om die te stimuleren om ze zo snel mogelijk door te ontwikkelen en op de markt te brengen. En het grote deel van het budget moet toch gaan naar binnenvaartondernemers die investeren. En dit is gewoon een investeringssubsidie. Niet een innovatiesubsidie zoals we die in het verleden hebben gekend. Alleen als je iets innovatief hebt. Hier gaat het echt om investeringssubsidie. En hier zijn we in Nederland niet uniek in. De Duitsers hebben het, de Fransen hebben het en de Belgen hebben het ook. Dus het sluit aan op wat er in Europa gaande is. Dan wordt er ook nadrukkelijk gekeken, en dat is ook uit de wens van de sector bij het ondertekenen van de Green Deal, om de CO2-performance van de binnenvaartsector, dat al heel goed is, nog verder uit te bouwen, is het benutten van de biobrandstoffen, of specifiek het bijmengen van biobrandstoffen, een hele belangrijke troef voor de binnenvaart. Op dit moment lopen er pilots met verschillende alternatieven, of het nou GTL met bepaalde veemvermenging, of het nou HVO is van enkele procenten tot 100%. En in overleg met het ministerie zijn we nu aan het kijken of we samen met TNO een soort, ja, noem het een impact assessment of impact analyse van, nou, tot welke percentages kan je bijmengen zonder problemen? Welke product geeft op bij bepaalde gevoeligheden wel problemen? En op basis daarvan wordt straks, laat ik zeggen, de verplichting om binnenvaart ook bij te mengen met biobrandstoffen doorgetrokken, net als wegvervoer. En nogmaals, dit is een laaghangend fruit voor de sector om de al goede CO2-performance nog verder door te zetten. En het zal jullie niet ontgaan zijn, Model Shift, ook Dominique is daarop ingegaan. Er zijn heel veel activiteiten op dit moment die kijken naar hoe kunnen we wegtransport ontlasten door gebruik te maken zowel van binnenvaart als van spoor. En de mogelijkheden en het momentum is er om daar gebruik van te maken. Er komen grote bouw of onderhoud aan de snelwegen en de bruggen en de viaducten. En dat is in het voordeel van de binnenvaart om dat momentum verder op te pakken en zoveel mogelijk blijvend naar de binnenvaart te shiften. En tot slot, daar heb ik in principe iets minder zicht op, maar een Evo Venedex heeft zich gecommitteerd om een, laat ik zeggen, convenant af te sluiten met haar leden, of eigenlijk de verladers, om in algemene zin, als ik hem heel, laat ik zeggen, bazaal wil beschrijven, de vergroening en de energietransitie moet niet komen liggen bij de binnenvaartondernemer, de scheepseigenaar zelf, alleen. Dit is een transitie dat alleen maar mogelijk is door draagvlak in de keten te verbreden. En alleen dan zal het gaan lukken. En zo'n convenant afsluiten en voorbereiden, dat zal zeker bij gaan dragen tot, laat ik zeggen, als geheel de binnenvaart tot het niveau van wat we ambiëren in 2050 te kunnen gaan brengen. Fijn, dat is een heel verhaal. Maar het geeft wel helder weer in welke stappen wij moeten gaan denken. En wat alle aspecten zijn van die Green Deal. Jij komt tijdens het event op 10 juni uiteraard veel uitgebreider nog aan het woord. En wij hopen daar jouw kennis nog verder uitvergroot te zien. Dan is, hebben we de meneer die erachter zit, is even terug naar het afstandbeeld. Michel Voorwinde, welkom ook. Jij zit ook vanuit je eigen huis mee te kijken. En jij bent van de organisatie voor fabrikanten en importeurs van motoren. Ik zal het nu wat ruimer uitdrukken. Maar je hebt zeker ook een hele goede kijk op scheepsmotoren.
En wat zou jij kunnen zeggen over het aanbod vanuit de aanbiedersmarkt? We beginnen met welkom iedereen. Dirk, het is een lastige vraag. We zitten midden in stage 5. In principe is de tweede deel van stage 5 1 januari ingegaan. En is de overgangsregeling 1 juni voor het grootste gedeelte voorbij volgend jaar. Dat zou betekenen dat we tot die tijd CCR2 motoren zouden kunnen blijven leveren. Maar uiteindelijk willen we natuurlijk naar stage 5 toe. En dat is nog wel een lange weg. Het is toch best lastig om het op stage 5 te certificeren. Op dit moment hebben wij zicht op twee fabrikanten die een motor stage 5 voor de marine hebben laten certificeren. Dat is ABC en Zandveerde. Dat is natuurlijk een derde fabrikant, dat is Pacar. Die heeft een Euro 6 motor gemariniseerd in scheepvaart. Maar dat is een gelimiteerd vermogen. We weten dat er heel veel andere partijen ook bezig zijn, maar daar hebben we nog niet echt een stage 5 oplossing voor. Dus het wordt nog best een uitdaging om op tijd klaar te zijn voor de nieuwbouw met name, want die moeten dadelijk wel nieuwe motoren hebben. En ook als er een motor oploopt, dan moet daar ook iets nieuws voor komen. Ja. Kun jij ook los van nieuwe motoren aangeven hoe binnenvaarders, varende ondernemers, al op korte termijn schoner zouden kunnen varen? Heb je daar een idee? Nee, het is net al door Dominique en Galit natuurlijk een beetje aangehaald. Het laaghangende fruit is andere brandstoffen. Onze stelling is dat de motor op zich niet heel vervuilend is, maar het ligt een beetje aan de brandstof die je erin doorstopt hoe vervuilend die motor is. We zijn nu een beetje aan het experimenteren in de markt met biobrandstoffen en daar kleven toch wel wat nadelen hier en daar aan. Als je niet goed met die brandstof omgaat, krijg je algevorming en alle andere nadigheid. Wij zijn een groot voorstander van HVO. Dat is niet een biobrandstof, maar dat is een hernieuwbare brandstof. Buitengewoon schoon. Op het moment dat je dat in een blend 50, dus een 50% fossiel, 50% HVO doet, dan heb je 45% reductie op je CO2. Het nadeel is wel dat het niet heel veel doet met je lokale emissies. Je hebt wel een heel klein beetje minder fijnstof en een heel klein beetje minder NOx. Maar het haalt het natuurlijk nog steeds niet in termen van stage 5. Dus daar moeten we wel wat aan gaan doen. En dat is de volgende stap die we gaan doen. Maar de korte termijn en het laaghangende fruit is echt HVO gebruiken om de CO2 footprint verder naar beneden te doen. Ja. Jij hebt als directeur van de FIF ook in de motoren special van Schuttevaar, die deze week verschijnt, een pittig voorwoord geschreven, waarin je even zo uit mijn hoofd eigenlijk zegt van de overheid die komt wel met grootse plannen en grootse horizon zaken waar we naartoe moeten, maar ze zouden dus wat meer te raden moeten gaan bij de experts in de sector. Wat kun je daar iets over zeggen? Ja, wat wij signaleren is dat er door de overheid erg gestuurd wordt op elektrificatie, zero emissie. Hier en daar nog zelfs met waterstof erbij. Maar niet alles is te elektrificeren. En waterstof is ook niet voor alles een oplossing. Ik pak daar altijd een beetje de extreme, want dan wordt het wel wat meer duidelijk. Als we een schip van Veerhaven bekijken met het geïnstalleerde vermogen wat daarin zit. Dan is er op dit moment geen oplossing voor elektrificatie of waterstof voor te vinden. Dus daar zullen we met verbrandingsmotoren verder moeten gaan. Daar kunnen we best heel veel mee doen. We zijn stappen aan het nemen voor nieuwe brandstoffen. E-methanol is daar een mooi voorbeeld van. Waarin wij op het moment dat wij met hernieuwbare methanol gaan draaien, eigenlijk CO2 neutraal zijn.
En qua fijnstof en NOx ook een enorme reductie kunnen genereren zonder eigen nabehandeling daarbij te zetten. Dat moet verder uitgezocht worden. Er zijn allerlei programma's voor bezig in de achtergrond. Want zolang we nog niet echt de concrete data hebben, gaan we er ook niet mee naar buiten treden. Maar dit ziet er wel heel veelbelovend uit. Dus dat zijn de stappen die ik eigenlijk graag zou willen bespreken met de overheid. Want om die stappen te maken moeten we wel wat fondsen hebben. Daar moet onderzoek aan plaatsvinden. En wat ik nu zie is dat de overheid te veel focust op zaken als elektrificatie en zero emissie. Daar ligt dus een grote uitdaging en een uitnodiging richting overheid. Absoluut. Ik zie Peter bewegen misschien. Oké, dat komt zo. Goed. Dank je voor je uitleg, Michel. We hebben nog één van de vier sprekers over. Peter. Ik zit hier aan tafel en jij bent directeur van Koudoud. En jij hebt je helemaal op dat certificatietraject gestort. Nou ja, wij hebben ons op dat proces gestort. Het is een vrij complex proces. Dat lukt je niet alleen. Daar hebben we iedereen bij nodig. Maar wij proberen inderdaad, en wij zijn bezig op het pad om een motor te certificeren volgens Stage 5, zoals wij nu ook CCR2 motoren leveren aan een binnenvaart. Ja. En die certificatie loopt dan in Nederland via het RDW. En wij zijn in samenwerking. Dat zijn wegvervoer. Rijksdienst voor wegtransport, wegvervoer. Komen wij met een vraag zonder kenteken. Ja. En dat is een uitdaging. De welwillendheid is groot. De voortgang is nog beperkt. We zijn druk bezig. We wachten nog wel op groen licht, maar het stoplicht staat er wel bijna op groen. Okay. Dus dat ziet er hoopvol uit. En jullie doen dat niet alleen. Je geeft het al aan. TNO is daar, dacht ik, ook bij heel erg bij betrokken. Hè? Ja, klopt. Dus ook instituten die het ook voor de markt acceptabel maken, voor de overheid acceptabel maken om op deze weg verder te gaan. Want jullie willen eigenlijk, je wilt af van het voortdurend moeten meten van schepen. Hè? Van, je wilt eigenlijk een soort familiemeting, las ik ergens. Wat houdt dat in? Ja, klopt. Wij denken dat het voor de markt niet wenselijk is dat je iedere motor die je levert moet certificeren. Dus wij willen eigenlijk gewoon naar de situatie zoals iedereen ermee vertrouwd is, zoals die vandaag de dag ook geldt. En daarin moet de TNO een advies geven, zeggen van nou, die motor is goed. En het is niet alleen die motor die goed is, maar ook het bedrijf Koudoud is goed. En de manier waarop zij werken en zij het product verkopen, goedkeuren. Een voorbeeld daarvan is dat wij bijvoorbeeld al sinds vorig jaar ISO 9001 kwaliteitsgecertificeerd zijn. Echt met het oog op de markt brengen van Stage 5 motoren. Daarnaast zijn wij bijvoorbeeld ook bezig om meer mensen aan onze organisatie te binden. Om ook de verdieping te halen in de organisatie. Omdat het is anders dan motor verkopen vanuit Mitsubishi van het product. Wij worden nu veel meer producent. Dus wij zijn ook bezig met het aannemen van mensen die ook in het productie echt fysiek gaan bijdragen. Dus het is best wel een verandering voor Koudoud als organisatie, van waar we vandaan komen, waar we naartoe moeten, om aan Stage 5 te voldoen. Ja. En daarom was dat doen we met een heel groot team. Ja, precies. Heb jij nou, los van deze fantastische ontwikkeling toch wel, als je dat ziet en ook leest in de motoren special die wij deze week uitgeven, heb jij nou ook los daarvan een idee van hoe varende ondernemers snel stappen zouden kunnen maken? Nou ja, ik sluit me aan bij Dominique dat het snel stappen maken is EU Stage 5 niet de oplossing voor. Nee. Het Stage 5 geldt alleen bij de aanschaf van nieuwe motoren. Gaat niet voor mensen met bestaande motoren. Om snel stappen te maken moet je toch kijken naar de bestaande motoren. Wij nemen in ontwikkeling van Stage 5 nemen wij wel mee wat we doen, dat het toepasbaar is op onze nieuwe motoren die we verkopen. Maar omdat wij vrij eenvoudige mechanische motoren hebben, is de techniek die we nu ontwikkelen ook heel veelzijdig toepasbaar op alle bestaande motoren in de markt. Dus wij kijken echt met de basis van, wij maken een mal voor Stage 5. En die mal die hopen wij ook te kunnen toepassen op bestaande schepen met bestaande motoren, zonder de motoren te vervangen. Dat is nog een uitdaging. Zeker ook, we hadden net over Rijksdienst voor Wegtransport, om daar wegverkeer, om daar ook in mee te gaan en die gedachte ook mee te nemen, dat je wat je doet ook
op bestaande motoren moet kunnen. Maar de vraag ligt er en ze denken erover na. En ik ben hoopvol dat, ja, dat we daarin succesvol zullen zijn. Ja. Voor de markt zou dat het allerbeste zijn. Want het zou natuurlijk zonde zijn dat je een motor moet vervangen die in principe nog goed is om te vergroenen naar stage 5. Dus ja. Daar hoeft de klant zich niet zorgen van te maken. Nabehandeling is altijd een goede keuze. Het is gegarandeerd 80-85% rendement, emissieverlaging tot gevolg. Het is alleen wel, als je motor kapot gaat, je moet vervangen, moet je ook de motor met nabehandeling dan vervangen. Ja, dus het is iedere klant, ja, dus het is voor iedere klant is het advies maatwerk. Hoe is je vaarprofiel? Zijn er alternatieven qua verduurzaming? We hebben ook een bedrijf, Hybrid Ship Propulsion. Kunnen we de aandrijflijn elektrificeren? Daarbij kijken we ook naar waterstof. Is dat een optie in de nabije toekomst voor je bedrijf? Ja. Is dat niet? Kunnen we dan met dieselmotoren verder? Moeten we de motor vervangen? Of kunnen we de motor reviseren en dan met nabehandeling toepassen? Ja, het is een veelvoud aan oplossingen. Ja, dat is een heel complexe keuzevraagstuk eigenlijk ook, denk ik. Hè? Van jullie leveren daarin ongetwijfeld maatwerk per schip. Want, het kan niet anders. Nee. Het kan niet anders. Ook de varende ondernemers moeten daarop kunnen vertrouwen. Mensen die hun advies geven wat niet aan de ene kant in het belang van het bedrijf is om te verkopen wat we hebben. Daarom hebben we ook een mozaïek aan oplossingen. Wij weten niet wat de toekomst gaat brengen. Wij weten alleen dat het een veelvoud van oplossingen zijn. Dus moeten wij daar ook op inzetten en niet één techniek boven de ander verkiezen. Nee, duidelijk. Ik ga eventjes naar een paar vragen die wellicht aansluitend zijn. Ik heb hier een vraag van Harm-Jan van der Ham. Die vraagt van, kan je een certificaat krijgen bij positieve meting aan de pijp? Nou, dat loopt al een beetje vooruit op wat Dominique ook in zijn verhaal straks zei, van dat je gelijkwaardig moet zijn. Hè? We hebben nu even, Dominique, er staat een microfoon daar, die is aangesloten, die kun je eventueel gebruiken. Maar misschien dat Galit er ook wat over kan zeggen. Hè? Ja, Galit, oké, dan ga ik eerst eventjes naar Galit. Galit? Ja, het idee van het labelsysteem is inderdaad een label toegekend krijgen dat equivalent is aan wat de norm zou moeten zijn, of het nou CCR2 is of stage 5. Dus het antwoord is niet een certificaat, maar wel hetzelfde label als een schip wat equivalent is. Ja, oké. Ik denk dat dat een duidelijk antwoord is op de vraag. Dan heb ik nog een andere vraag van Jan de Boer. Wat als grote verladers zero emission gaan eisen? En onder emissie wordt verstaan geen CO2 of een emissieneutrale brandstof, bijvoorbeeld methanol, die niet uit olie is gemaakt. Maar wat gaat er gebeuren als verladers zoiets gaan eisen? Is dat denkbeeldig? Is dat, we hebben overigens voor deze samenkomst hebben we geen verlader uitgenodigd, maar voor het evenement gaat ook de voorzitter van de Raad voor Binnenvaartverladers aanschuiven. En het is natuurlijk wel wenselijk te weten wat er ook vanuit de verladers, de aanbieders van vervoer of de vragers naar vervoer, wordt gedacht. Maar Dominique zit inmiddels weer een klein beetje op afstand aan de tafel. Nou, er zijn al een aantal verladers die op deze manier werken met natuurlijk met vervoerders. Heineken en een paar andere grote verladers. Die kiezen voor klimaatneutraal transport. En dat ook gewoon in hun hele profiel meenemen. En daar wordt al elektrisch gevaren, maar dat is dan binnenlands. En er worden afspraken over gemaakt. Er zijn ook een aantal leden van ons die ook opdrachten hebben. Waarin verladers mee financieren bij de nieuwbouw en bij de verbouw van een schip op het moment dat het hybride wordt. Dus we gaan in de toekomst meer verladers krijgen die kiezen voor groen transport. En dan zaken gaan doen met binnenvaartondernemers die zo'n dienst ook kunnen leveren. En dat is natuurlijk een positieve beweging, want dan is de binnenvaartondernemer ook gegarandeerd van een langlopend contract met omzet en met financiële garanties, zodat hij ook
gerust, met een gerust hart die duurdere investering kan doen. Want het laten bouwen van een nieuw schip wat hybride is of emissieloos vaart, is nog steeds duurder dan conventioneel. Dus hij zal daar in zijn prijs, zal hij daar ook wel garanties over willen. En dit soort afspraken tussen verlader en transportbedrijf en binnenvaartondernemer, die kant gaan we zeker op naar de toekomst. Maar dat is een zaak van goed overleg. Ja, dat is een zaak van goed overleg. Geen eisen, maar dat is kijken waar de mogelijkheden liggen. Ja. Oké, duidelijk. Ja. En dat die verhalen ook mee investeren in de nieuwbouw van zo'n schip. En daar ook bewust een hogere prijs voor bereid zijn te betalen. Ja, precies. Duidelijk. Even een vraag waarvoor ik even terugga naar Galit en Michel. Een vraag van Harm-Jan van der Ham nog een keer. Waarom CCR2 promoten die 5% meer verbruikt ten opzichte van een CCR1? Kan een van jullie twee daarop antwoorden? Ja, Michel is beschikbaar. Nou, het gaat niet zozeer om het promoten. Een CCR2 motor mag nu nog geplaatst worden, een CCR1 niet. Zolang de overgangsregeling nog mogelijk is, mogelijkheden biedt, kan die CCR2 nog geplaatst worden. Ik vind de vraag op zich valide. Je kunt ook afvragen waarom gaan we niet naar stage 5, want daar zitten we weer met optimaal afgestelde motoren. Die uiteindelijk 5 of 10% goedkoper draaien dan een CCR2. Kijk, wat ik een beetje raar vind soms, is dat er heel veel gekeken wordt naar de aanschafprijs voor nieuwe motoren. Maar volgens mij wordt de TCO van een schipper voor het grootste gedeelte bepaald door het brandstofverbruik wat hij over de levensduur van die motor gebruikt. Op het moment dat je dat brandstofverbruik met 5 of 10% kunt verlagen, dan denk ik dat een beetje meer prijs voor die motor ook niet echt een probleem meer zal zijn. Om uiteindelijk over de hele TCO-periode een lagere kostenplaatje te hebben. Ja, duidelijk. Oké, ik zie dat. Ja, ik zie hier nog een opmerking. In de 13 jaar dat wij met onze CCR1 varen, hebben we al 1 miljoen kilogram CO2 bespaard. Dat is natuurlijk wel een prettige constatering. En ik begrijp ook dat dat in verhouding tot een CCR2 motor wel eens anders zou kunnen uitpakken. Dat is iets misschien ook om mee te nemen naar ons event. En dan kunnen we op dit soort vragen ook veel dieper ingaan. Ik stel voor dat ik vraag de kijkers ook om vragen waar ze nog mee zitten, om die vooral te gaan stellen. Dat kan vanaf zometeen niet meer via het beeldscherm, maar u kunt altijd een mail sturen naar redactie@schuttevaart.nl, waar u vragen kwijt kunt. En wij zullen ze in ieder geval voorleggen aan de sprekers op het event op 10 juni. Dan moet ik hier alweer een punt zetten achter dit webinar. De tijd is kort. Ik wil u nog eventjes wijzen. Ik moet even voor gaan staan. Op onze motoren special. Die deze week bij Schuttevaart verschijnt. Met ruim 20 pagina's. Ongeveer een totaalbeeld van waar motorenleveranciers en bouwers mee bezig zijn. In de motoren special vindt u ook onze motoren quiz. Daar kunt u de kennis toetsen, uw eigen kennis op motorengebied. Nou, dat is elk jaar toch weer een race om de beste te zijn. Dat kunnen we sinds een jaar ook online doen. De URL die staat nu ook weer in beeld. schuttevaart.nl/MQ2020. Heel simpel, motorenquiz. 2020 wordt ook via de website gecommuniceerd. En daar gaat het uiteraard om de eeuwige roem. Voor dit moment wil ik mijn gasten hartelijk danken. Zowel op afstand als hier aan tafel. Hartelijk danken voor hun waardevolle inbreng. Mm-hmm. En de vooruitblik op het evenement. Het is kort en meer kunnen we helaas niet doen in deze tijd. Ook dank ik mijn collega's van ProMedia, Sandra en Robert, voor alle voorbereiding en de technische realisatie hier. En uiteraard dank ik ook alle kijkers naar dit webinar.
U kunt dit webinar later vandaag volledig terugkijken via schuttevaar.nl. En ja, ik krijg hier een seintje van... kijk, wijs ook vooral nog eventjes naar het Schuttevaar Motoren Event. Er zijn nog een paar plaatsen vrij. Uitverkocht is altijd rekbaar, begrijp ik. Maar u kunt zich nog aanmelden, of in ieder geval voor de wachtlijst aanmelden. En alle deelnemers aan dit veel uitgebreidere scheepsmotoren event ontmoeten we graag op 10 juni in Dordrecht. Vanaf deze plaats wens ik u allemaal een goede vaart, goede zaken en vooral blijf gezond.